wat is rots- en watertraining? Wij proberen de kinderen wel te leren, zeg maar, dat is, soms ben je rots en soms ja, ben je water. En kinderen hebben wel één van de twee eigenschappen. Maar ja, de kinderen die juist heel waterig zijn, ja, die leren we toch ook een beetje het rotsig aan te leren. En de kinderen ja, die juist heel erg rotsig zijn, die proberen we wat water aan te leren. Als je naar voren gaat, ben je dan rots of ben je dan water? Rots. En als je naar achter gaat, dan ben je? Water. Oké. Okay. Wie heeft er meer gewonnen door rots? Wie heeft er meer gewonnen door water te zijn? Bij rots en water starten we de les altijd eerst even met rustig worden, centreren. We doen het altijd op blote voeten. Dan gaan we eerst altijd even tikken met onze voeten. Dan gaan we stevig staan, een klein beetje door de knieën, maken we een harde buik. Dan tikken we even op de buik. Precies. Wij zeggen altijd tegen de kinderen, rust in je buik is rust in je hoofd. Nou, vervolgens gaan we diep ademhalen. Neus in, mond uit. Met onze linkerhand maken we een vuist. Die staat voor? Ik kan mezelf verdedigen. Met onze rechterhand maken we een platte hand. Die staat voor vrede en vriendschap. En voor onze keuze voordat de kinderen zichzelf gaan verdedigen. Die leggen we eroverheen en dan zeggen we respect. En dan weten de kinderen dat ze elkaar geen pijn moeten doen. Dus niet in woorden, niet in daden tijdens de oefeningen. Wat is de bedoeling voor rots en water volgens jou? Rots is dat je gelijk helemaal boos wordt en wil vechten. En water is dat je gewoon wegloopt en dat je het gewoon laat gaan. Ik negeert je. Volgende week is de leukste les, denk ik. Ja. Hoe belangrijk schaal je zoiets in als je het bijvoorbeeld afzet tegen het leren van tafels? Minstens zo belangrijk. Ja, minstens zo belangrijk. Dat is misschien nog wel belangrijk. Als je heel goed in taal of rekenen bent, maar je bent vervolgens... klap je eruit als iemand een schouderduwtje geeft of per ongeluk tegen je aanloopt. Ja, dan bereik je daar alsnog niks mee. En wij proberen ze juist dan zelf te laten nadenken en zich bewust te laten maken van joh, welke keuze heb ik nou? Ik kan een stapje terug doen. Was het nou wel echt expres, hè, voordat ik ga reageren? Heb je het gevoel dat je resultaat boekt met zo'n training? Ja, heb ik wel. Is dat smart? Is dat meetbaar? Nee. Is het voelbaar? Ja. En is het zichtbaar? Ja, dat denk ik ook wel. Ze hebben in het verleden echt gehad dat zo'n hele klas op stelte ging. Want het was echt wel interessant als er even flink gemat wordt in de klas. Dan kan je er met z'n zes op, want het is jouw vriend of jouw vriendin. Of je was echt wel klaar met dat rekenwerk. Je hebt wat anders te doen. Op dit moment gebeuren er andere dingen. Schrikt een klas van wat er gebeurt. Stappen er twee tussen. Ja, daar word ik heel blij van. Als het goed is, hebben jullie een klein beetje nagedacht over iets waar jullie trots op zijn. Probeer één of twee woorden te maken. Klaarstaan? Je hebt erover nagedacht. Gooi het eruit, hè? Ik ben trots op jullie! Mama! Sito! Papa! Papa! Spreekbeurt! Sito! Entree! Ha! Laatste keer! Ha! Maar het gekke is ook trouwens, dat is wel een leuk verhaal, dat op woensdag zijn we echt rots- en watermeester en niet de meester van groep 5 en van groep 7. Ja. Dus als ze ons dan tegenkomen, dan is het ook echt van... Ja. Respect, meester. Respect. Of dat ze langskomen, dat ze altijd zeggen, ja, tot volgende week. Ja. Terwijl ze ons gewoon de volgende dag weer zien. Maar... Alleen in de klas. Dat zien ze dan weer niet. Nee. Als het groene shirtje aan is, dan doen wij rots- en water. Dan zijn we de rots- en watermeester. Ja, dat is ook leuk. Wat is de opbrengst, zal ik maar zeggen, van het leraarschap? De opbrengst is het plezier wat je eruit haalt. Ja. De lachen van de kinderen. Gewoon het voor de klas staan en het iets aanleren. En dan het moment hebben dat ze opeens zo flink in hun ogen krijgen. Dat ze denken, oh, begrijp het. Of gewoon iets dat ze heel trots zijn op iets wat ze hebben gepresteerd. Dat is het allerleukste wat er is. Ja, iedere keer weer.